heel veel grote kerstblunders. Maar een van mijn grootste kerstblunders was wel dat ik een prachtige pikant heel duur over in de boom. En dat ik echt gewoon... En dat hij zo uit mijn handen voelde dat de pletter stort op de grond. En ik alleen maar dacht, hoe ga ik dit uitleggen? Want dat was echt wel €40 of zo. Tussen. En ik had gelijk niks meer voor in de boom. Dus dat ook iedereen die daar langs kwam zegt, je hebt geen piek. Dat je denkt, nee, dat weet ik. Maar gelukkig is het nooit erger geworden dan dat. Mijn mooiste kerst waren eigenlijk heel vaak in het theater. En dat we dan op de eerste kerstdag traden, dan heel vaak op. En dan vaak een middagvoorstelling. En dan zit de zaal ook vol met kinderen en met opa's en oma's en families. En dan op het eind zongen we altijd zo hand in hand. Dus met ook de band erbij, helemaal a cappella. I'm dreaming of a white Christmas. En dan zie je overal in de zaal, zie je mensen zo stilvallen en meezingen. Ik zeg altijd, mijn favoriete kerstliedje is een heel lief liedje van Stevie Wonder. En dat heet One Little Christmas Tree. Please, Mr. Father Tree, the tallest of all. I'm so afraid and so alone. Could one little Christmas tree, so tiny and small, light up someone's home? En dan gaat het liedje verder.